flinke beweging in Unibail Rotterdamco vandaag. Wat is er aan de hand? Een tijdje geleden heeft Unibail een emissie aangekondigd, claim-emissie om iets te doen aan de schulden. En die willen 3,5 miljard euro ophalen. En daar moet begin november over worden gestemd. Nou, niet iedereen is het daarmee eens van de aandeelhouders, want er is nu een groep aandeelhouders opgestaan. Die hebben samen 4,1% van de aandelen, dat is toch behoorlijk wat. En die roepen de rest op om tegen te stemmen als straks die emissie in stemming wordt gebracht. Wie zijn die partijen? Dat zijn niet de eerste, de beste. Wordt geleid door twee mensen. De eerste is een ex-CEO van Unibail. Bressler, die heeft een aantal jaren, was hij de baas bij Unibail en die heeft nu een vastgoedfonds in Luxemburg. En hij heeft, ja toevallig, een jaar geleden 2% van Unibail gekocht voor zijn fonds. En die is natuurlijk überhaupt niet blij. En hij wordt gesteund door een van de rijkste mannen van Frankrijk en dat is Xavier Niel. En hij is ook weer de schoonzoon, alhoewel ze niet zijn getrouwd, van de rijkste man van Frankrijk en dat is Bernard Arnault. En hij is bekend van LVMH en hij is niet alleen de rijkste man van Frankrijk, maar ook van Europa. En hij staat in de wereldlijst rond de 54e plaats geloof ik, want hij heeft iets van 100 miljard euro op zijn bankrekening staan. Nou, dit zijn natuurlijk niet de eerste, de beste. Ze willen ook een plaatsje in de board. Ze vinden dat het management van Unibail er een zootje van gemaakt heeft. Ze vinden de aankoop van Westfield, waar die Amerikaanse winkelcentra in zaten, absoluut onverantwoord. Een hele domme aankoop en dat heeft eigenlijk Unibail te gronde gericht. En nou ja, hun plan is eigenlijk simpel. Die ellende had je nooit moeten kopen, zeggen ze. Dus om eraf te komen, uit de ellende te komen, is het beste om die Amerikaanse winkelcentra ook weer te verkopen. Nou, dat hoeft niet meteen, want nu is daar natuurlijk geen markt voor. Bezettingsgraad is daar natuurlijk dalende en het bezoek is minder in de coronatijd. Ze willen daar gewoon afwachten. Ze zeggen, en dat heeft Unibail zelf ook altijd gezegd, er is liquiditeit genoeg om de komende 2-3 jaar door te komen. En dan kan als straks alles een beetje wat rustiger wordt, de corona weg is, of er een vaccin is, kan op een rustige manier die Amerikaanse winkelcentra één voor één verkocht worden. Nou, hoeveel kansen hebben ze nou? Hè? Dat is natuurlijk moeilijk in te schatten. Ze hebben 4,1% van de aandelen, dus dat is best wel behoorlijk wat. Het is een beetje de vraag hoeveel mensen ze meekrijgen. Ik kan je voorstellen dat de meeste aandeelhouders natuurlijk wel blij zijn met dit alternatief, want niemand zit te wachten op een claimemissie. Zo'n claimemissie, vooral de aanloop daar naartoe, dat zorgt ook voor een lagere koers, want voordat er een claimemissie is, zeggen heel veel partijen van nou, ik wacht wel even af met het kopen van die aandelen, ik wacht eerst die emissie af en dan zie ik het daarna wel. En tegelijkertijd zijn er partijen die zeggen van nou, ik ga eruit, want ik heb geen zin om mee te betalen aan zo'n emissie. Dus dat houdt die koers enorm onder druk. En dat hebben we ook gezien, die koers is gedaald van 40 naar 30 euro. Nou, ik denk dat de afgelopen weken deze partijen goed hebben bijgekocht. Ze hebben die koers eigenlijk een beetje tegen de markt in toch weer omhoog gekregen. En vandaag staat er 40 euro. Waardoor het toch weer enigszins op het niveau van voor de emissie staan. Die aandeelhoudersvergadering is pas begin november. Dat is 10 november. Dus er is nog alle tijd voor het management om er wat aan te doen. Er zijn ook nog andere partijen betrokken. Er zitten behoorlijke partijen short in Unibail. Die moeten zich nu ook even heroriënteren. Hè? Wat gaan ze doen? Gaan ze toch maar voorzichtigheid halve een deel van hun shortposities terugkopen? Er zijn banken bij betrokken, veel banken. De banken die garanderen de opbrengst van die claimemissie. Dat betekent dat wanneer die emissie niet lukt of maar half wordt uitgevoerd of half wordt opgevraagd door de aandeelhouders, dat zij het restant van de aandelen in hun mik krijgen. Nou, in principe gaan banken er altijd heel veel geld aan verdienen, dus die zullen er ook niet blij mee zijn. Die hadden natuurlijk dit mooi opgezet met Unibail. Dus het wordt een hele spannende tijd de komende tijd. We gaan heel goed volgen en dan zullen we zien hoe Arnault en Niel en Bressler, hoe ze dit varkentje gaan wassen. We houden u op de hoogte.